Welcome, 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 welcome. This is the energy vibration for the Crescent Moon Horizon sign. This is the eerste week van de maand van November. November is from November 1st until November 10th. Dames en heren, we gaan even kijken. We gaan even zien wat hier is gebeurd. There is an issue with een ram, Leo en een boodschatten. Dat is onderzoek. Dat is zorgen voor jullie. Ik kan je moeder zijn. There is an issue met jullie man. 45 jaar en ouder. Onverwacht informatie komt uit over jou of over een waterman tweeling of weeskal. Dus some informatie komt uit over een weeskal voor sommigen van jullie. Sommige van jullie mannen of dames tussen de leeftijd van 18 en 45. Daar is een issue en een situatie dat is gespeeld dat je bent niet van op de hoogte waar je bent onderzoek. Daar is communicatie, daar is heel veel. Sommige van jullie misschien moet een ingrijp gaan doen met je gezondheid. Een ingrijp, dus het is een operatie. Je krijgt een uitnodiging naar het ziekenhuis om een operatie te gaan doen. Okay. Sommigen van jullie dat had een uitnodiging gekregen. Dus uitnodiging wordt uit behindig. Okay. Whatever de uitnodiging is, het wordt behindig. Okay. Dan hebben wij hier een issue met sommige van jullie met een organisatie. Een organisatie en een standboek of iets gezegd. Sommige van jullie een organisatie zit je financiële situatie. Jullie dames hebben iets gedaan. Sommige van jullie en je vriendin hebben iets gedaan. Teken een standboek en de standboek heeft daar uitgepraat en over daar gepraat en nu een investigatie en onderzoek wordt gedaan. De waarheid komt boven water over issues met een ram. En de ram gaat alles vertellen. De ram gaat alles vertellen. Dus een onderzoek komt uit met een issue en de ram gaat alles vertellen. Voor sommigen van jullie, je komt achter en je ziet de waarheid en je besluit in je rug te draaien en je gaat communiceren dat tegen iemand of tegen wie je draait je rug naartoe. Sommigen van jullie ouders, je moeder, als is een ram, Leo of boodschap, misschien gaat een operatie onder de knife en ja, sommigen van jullie gaat geholpen om te horen van deze persoon. Deze persoon is een ram, Leo of een boodschatter. Je droom en je open hoop dat je iets van deze persoon hoort. Maar dat is niet in de kaart voor jou in deze week. Nou, sommige van jullie wachten in limbo. Sommige van jullie misschien hebben een situatie met een stiermaker of standboek. En je wacht in limbo om te openen, omdat deze persoon is zijn rug naar jou gedraaid en loopt weg van jou. Whatever the issue en de situatie is, deze persoon heeft je rug gedraaid. Dit is een jonge stiermaker of standboek, draait zijn rug aan jou en is weggegaan. Je staat in limbo op deze persoon te wachten. Als je bent in een relatie met een tweeling, deze tweeling besloten om iets, er is conflict tussen u en deze tweeling. Whatever the issue, situatie is, er is huge conflict tussen u en deze tweeling. Omdat de tweeling, er is zoveel conflict dat gebeurt. Omdat jullie kreeft of iets gedaan en de tweeling is erachter gekomen. Zorgen voor een dame. Zorgen voor een vrouw, dat is een ram, Leo of boodschatten. Zorgen voor een vrouw vanwege dat een vrouw heeft wat geld genomen, dat was niet van haar. Whatever the issue is en de situatie is, daar is grote zorgen
voor een vrouw. Deze vrouw is een ram, leeuw of een boodschatten. Oké. Dan hebben wij die energie van een maag. Have onderzocht. Jullie man 45 jaar en ouder. En daar is informatie dat is uitgekomen. Dus whatever the issue is, jullie mannen 45 jaar en ouder, daar was een issue en een situatie, alles is boven water gekomen. Het heeft mee te maken met de tweeling. Een tweeling heeft gezien wat is gespeeld en zit dat te vertellen wat is gespeeld. Dan is daar jullie mensen tussen de leeftijd van 18 en 45. Whatever the issue is dat sommige van jullie had verwacht om te horen van een weeskal. Daar is niks gehoord, geen brik. Je had gehoopt, goede brik van een weeskal, maar daar komt geen brik in. Als sommige van jullie is in een relatie met een andere watermensen, een viskreef, een scorpionnetje. Je had gehoopt en te horen. Deze persoon is of een weeskal of deze persoon brik geblokkeerd. Oké, een weeskal of deze persoon de brik geblokkeerd. Dus whatever the issue of situatie, een weeskal of deze persoon brik geblokkeerd. Dus vanaf daar, oké. Dus dames en heren, wat speelt en wat zit hier, loop daar op. Sommige van jullie gaan realiseren dat je hit rock bottom, loop daar weg, laat het even en ga eens even kijken naar de maand van november lezen om te zien wat komt uit. Ik ga zeggen namaste, tot volgende week.